Wanneer kan je veilig de zee in en wanneer niet? Badgasten hebben geen idee. Nee, ik ben me daar niet van bewust geweest toen ik het strand opliep. Nee. En toch zijn er vlaggen en borden te over. En verder in deze uitzending. Café in Renesse blijft langer dicht. En Yara sluit fabriek vanwege de hoge gasprijzen. Een hele goede avond. We beginnen stiekem alweer een beetje het einde van de zomer te naderen. En het ziet er vooralsnog naar uit dat dit seizoen in en om het water geen grote ongelukken gebeurd zijn. Toch is de zee zeker niet zonder gevaren. En daarom wapperen er overal vlaggen en staan er ook heel veel borden. Maar die blijken voor veel badgasten abracadabra. Strandgangers worden op een heleboel manieren gewaarschuwd als ze naar het strand gaan. Maar hebben die waarschuwingen ook effect? In Vlissingen worden de badgasten nog vaak verrast door vloedgolven veroorzaakt door langsvarende schepen. Terwijl hier achter mij gewoon een bord staat wat daarvoor waarschuwt. Ook op het Verklikkerstrand op Schouwen worden nog steeds mensen verrast. Nou, op elke bewaakte strandovergang staat dit bord, waar uitgelegd wordt wat de vlaggen ook weer betekenen. Dan zien we de rood-gele, daar staat bewaakte baderszone. Lodewijk van Nieuwaarden, wat betekent dat dan? Nou, dat betekent dat de strandwacht aanwezig is in dat gebied. En maar zou dat er niet ook gewoon moeten staan dan? Dat zou er kunnen staan, maar ja, er is er nu voor deze tekst gekozen. Is dat ook het probleem misschien, dat het niet in spreektaal staat uitgelegd en dat daar nog winst te behalen is? Er wordt op dit moment landelijk een onderzoek gedaan om te kijken van hoe zit dat nou met de mensen. En als ze op het strand komen, waar letten ze dan op? We weten dat mensen natuurlijk over het algemeen naar het strand gaan om een leuke dag te hebben. En dan zijn ze niet altijd met veiligheid bezig. Dus die informatie die proberen we aan te bieden, maar niet iedereen ziet dat. Nee, ik ben me daar niet van bewust geweest toen ik het strand opliep. Nee. Ik heb er ook nog nooit geen erg in gehad, want ik denk dat de betekenis van de vlaggen op die borden staan, maar eigenlijk lopen we er gewoon voorbij. De vlaggen, de rood- en gele vlaggen bedoel je? Ja, dat is de kracht van de wind en of het verstandig is om te gaan zwemmen of niet, of het eigen risico is, of strandwacht aanwezig is, ja. Oppassen, maar wel bewaakt. Dus er is controle en de kinderen worden in de gaten gehouden. Waarom bijvoorbeeld niet gewoon groen, oranje, rood zoals bij een stoplicht? Wij hebben in Zeeland in 2009 al besloten, we sluiten aan bij de internationale richtlijnen, dus de internationale vlaggen. En dan gaat de groene vlag, die is er op dat moment uitgegaan. Want mensen denken bij groen toch snel dat het veilig is. En de zee is natuurlijk nooit veilig. De reddingsbrigade probeert ook op andere manieren strandgangers bewust te maken van de gevaren van de zee. We zijn aan het kijken van is het mogelijk om ook meer digitaal iets te doen. Bijvoorbeeld het gebruik van een app, misschien wel gekoppeld aan de meteoradar. Maar niet alleen dat moet uitkomst bieden. Badgasten moeten van tevoren beter nadenken. Dat is het doel van de campagne Wie checkt jou? Dat project is er vooral op gericht om mensen ook te laten beseffen van joh, wat kan je zelf doen op het moment dat je op het strand bent. Bijvoorbeeld als je gaat zwemmen, dat je dan even iemand laat weten van ik ga nu het water in. Wordt het strand ooit 100% veilig? Het strand wordt nooit 100% veilig, dat kunnen we ook niet nastreven. Zeker met de zee, daar zit altijd een risico aan vast, maar wij proberen natuurlijk een dagje strand wel zo veilig mogelijk te maken. Ik zie er een rood met gele vlag. Voor mij is dat de vlag van Spanje. Ik zie wel een EHBO-vlag, die ken ik wel. In de loop van het najaar hoopt de Vrije Universiteit in Amsterdam de resultaten klaar te hebben van hun onderzoek naar de bekendheid en de begrijpelijkheid dus van de vlaggen op het strand. Feestcafé De Zoom in Renesse houdt de deuren voorlopig nog even dicht na het incident van dinsdagnacht. Daarbij reed een 51-jarige man tot 2 keer toe in op het terras. Gisteren ging het café aan het eind van de middag eerst weer open, maar aan het begin van de nacht gaf het personeel aan toch te angstig en gespannen te zijn. Morgen komt slachtofferhulp voor hen langs. Bij het incident raakte 1 vrouw licht gewond. De 51-jarige man is aangehouden door de politie en zit vast voor poging tot doodslag. 30 mensen hebben gesolliciteerd op de functie van burgemeester van Veere. Er zijn 6 vrouwelijke sollicitanten en de rest is man. Commissaris van de Koning Han Polman bespreekt de kandidaten binnenkort met de vertrouwenscommissie van de gemeenteraad van Veere. Het is de bedoeling dat de nieuwe burgemeester eind dit jaar wordt geïnstalleerd. Kunstmestfabrikant Yara in Sluiskil schroeft de productie van ammoniak verder terug vanwege de hoge gasprijzen. Het Noorse moederbedrijf maakte vanochtend bekend dat het in heel Europa voorlopig 3 miljoen ton minder ammoniak gaat produceren. In Sluiskil betekent dat er vanaf morgen nog maar 1 fabriek ammoniak maakt.
De gasprijs is dus nudanig verschillend op de wereld dat het insluiskil niet rendabel is om ammoniak en ook sommige eindproducten te maken. En daarom zoeken we nu op dit moment naar andere oplossingen. En dat is eigenlijk een oneigenlijke oplossing dat je naar import van ammoniak van elders kijkt. Dat zijn we niet gewend in Sluiskil. Het terugschroeven van de productie heeft vooralsnog geen gevolgen voor de 720 medewerkers. Nou, zo'n fabriek kun je ook niet de deur achter je dicht doen en zeggen van nou, kom met een paar weken of maanden wel terug. Hè. Die heeft ook nog wel zijn aandacht nodig. Ook de projecten die lopen binnen de fabrieken, van modificaties van fabrieken en onderhoudsstops die eraan komen, dat werk dat blijft allemaal gewoon op ons afkomen. Het bedrijf is zelfs nog op zoek naar 80 nieuwe medewerkers. Het terugschroeven kan voor een aantal werknemers wel betekenen dat ze tijdelijk ander werk zullen moeten gaan doen. De kunstmestfabrikant houdt er ook nog rekening mee dat de laatste ammoniakfabriek dicht zou moeten. Of dat ook echt gebeurt, hangt af van allerlei ontwikkelingen in de wereldmarkt. De economieën van Noord-Holland en Zeeland zijn in het afgelopen kwartaal het hardst gegroeid van heel Nederland. Blijkt uit cijfers van het Centraal Bureau voor de Statistiek. De groei in Zeeland kwam vooral door het aantrekken van de horeca. En ook de industrie in Zeeuws-Vlaanderen zorgde voor positieve cijfers. Zaterdagmiddag won Klaas van Beek nog de Scheldebeker. Maar nog geen paar uur later werd hij getroffen door een herseninfarct. Hij was net door de Westerschelde-tunnel gereden toen hij buiten bewustzijn raakte. Verderop ben ik uit de bocht gevlogen. En daarna ben ik zelf tot stilstand gekomen. En toen merkte ik dat ik niet meer kon staan of lopen of wat dan ook. De zwemmer uit IJmuiden werd overgebracht naar een ziekenhuis in Rotterdam. Het gaat naar omstandigheden goed, maar de schrik zit er bij de winnaar van de zwemtocht tussen Vlissingen en Breskens nog goed in. Het is even wennen. Dat verwacht je niet als je gewoon fit en gezond bent en geen drank en geen drugs gebruikt en dat soort shit allemaal en niet rookt. Maar ja, ze hebben gisteren ontdekt dat het misschien een aangeboren afwijking is. Voorlopig zit wedstrijdzwemmen er dan ook nog niet in. Hij hoopt volgend jaar weer mee te kunnen doen. Geen woorden, maar daden, dat zegt Geert van Manen. Hij is sinds een jaar de voorzitter van de Cultural Board Zeeland. Het is een organisatie die de cultuur in Zeeland wil verbeteren. Maar daar moet vooral dus niet oeverloos over worden gepraat. Zijn boot is altijd in Zeeland gebleven. Dus spreken we af in de jachthaven van Kolijnsplaat met de voorzitter van de Cultural Board. De Cultural Board is een club mensen die eigenlijk probeert de hele cultuursector op een hoger niveau te krijgen. Vaak een beetje de laatste wagon in de trein, noem ik dat. En die cultuursector die mag wel een beetje hulp gebruiken. Dus die moeten we een beetje opstuwen in de vaart der volkeren, vind ik. Er wordt vaak gezegd dat er in de culturele sector een eilandencultuur heerst, die een goede samenwerking in de weg zit. Ik denk dat dat wel meevalt. Er wordt ook van alles beweerd over de Zeeuwse overheden. En dan loop ik hier rond en dan zeggen mensen, ja, het gaat niet goed, want het is een eilandencultuur. Nou, daar ben ik het niet mee eens. Kijk, samenwerken is altijd moeilijk voor mensen, altijd, waar je ook zit. En ik vind het overleg Zeeuwse overheden een heel mooi instituut, waarbij wel degelijk goed wordt samengewerkt tussen provincie en gemeentes. En ik zie ook dat iedereen daar enorm veel energie in steekt. Maar als je me nou vraagt, wat is nou iets waar die overheden misschien wat meer aandacht aan moeten besteden, dan zou ik zeggen, steek wat meer energie in uitvoeringskracht. Er wordt heel veel gepraat, er wordt heel veel vergaderd, men ziet elkaar heel veel. Misschien zou je dat ietsje minder moeten doen en ietsje meer energie steken in de uitvoering van dingen. Dat je niet iedere keer zegt, hoe kunnen we het zus, hoe kunnen we het zo. Nee, hoe gaan we wat we nu besproken hebben uitvoeren. Dat vind ik wel iets wat in Zeeland beter zou kunnen. En er is nog een belangrijk verbeterpunt. Wat ik wel een zwak punt in de cultuursector vind, is de kwestie van het cultuuronderwijs. Wat dus niet aanwezig is in deze provincie. In tegenstelling tot elders in het land. Dus dat is echt een witte vlek op de kaart. Geen kunstacademie, geen dependance van de kunstacademie. Dus als je hier wil scholen op dat gebied, dan moet je dus de provincie uit. En ja, dat vind ik dus een zwakte. Waar wij aan moeten gaan werken is dat aan het begrip wat ik dan maar brede welvaart noem. Dat het voor jonge mensen aantrekkelijk is om in Zeeland te wonen. Omdat er ook van alles te doen is op het gebied van cultuur. Het begon hier en daar nevelig, maar daarna was het een volop zonnige dag. Ook best warm was het weer.
Vanmiddag werd het al wel weer wat koeler en dat is een voorbode voor morgen, want dan wordt het echt een stuk koeler dan vandaag. 21 tot 24 graden zijn dan de maximale temperaturen. De zon die blijft wel, ook in het weekend. Zaterdag misschien wel kans op een enkel buitje. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Meer nieuws natuurlijk altijd op omroepzeeland.nl. En ik wens u voor nu nog een hele fijne avond.